Daar houden we van, lachende mensen. Ja, dat is altijd goed. Ja? Ja, vind ik wel. Oh, dat is geen toeval bij jou. Meestal hebben we wel goede zin, ja. En Rudy zei het net al, als ze het over een Big Mac is. Ja, dit is wel een bek, hè? Oh, en de gisteren niet 1, de gisteren 3. Oh, iets meer. 1, 2, 3, 4, 5, 7 als het goed is. En dan zeggen ze dus zelf, uit de hand gelopen hobby. Ja, dat is het. Bist ze toevallig ook vrachtwagenchauffeur? Nee, monteur. Vrachtwagenmonteur. Ah, oké. Eigenlijk mijn ganse leven al, ja. En het is het merk wat ik zo. Ja. Want Ja. hij is in Amerika 2 merken die heel goed zien. Ja, Mac ja. en Peterbilt, geloof ik. Hè? Peterbilt, ja, er zijn er nog een paar in Amerika. Peterbilt, Kenworth, dat is van Packard, wat daar ook van is. ja. Mac International, dat is Freightliner, dat is van Mercedes. Maar waarom nou uitgerekend dit merk? Ja, weet ik niet. Eigenlijk van jongs af aan al vroeger met hobby-auto's, modeluito's maken. Toen kreeg ik al een hoop Macs en dat vond ik wel leuk. Ik heb altijd bij de Renault gewerkt, vrachtwagens. En die hebben toen op een gegeven moment een hoop aandelen gekocht in Mac. En toen zien die langzaamaan een beetje met onderdelen uit het wisselen gegaan. Oh. Want in die eerste Renaults, die eerdere Renaults, daar logen ook Mac-motoren in. Ja, en zo komt ze toch bij mij goed. En dat is eigenlijk, ja, ik zeg, die hebben zelfs hier in Nederland een eigen Mac-fanclub. Ja, en dat is, weet ik niet. Daar ben ik voorzitter van. Nee, niet voorzitter. Nee, Hey, maar race er ook mee? Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Kijk, want verzamelen en sleutelen is één ding, maar ja. het leukste is denk ik toch het rijden, of niet? Ja. Rundjes om de benzinepomp? Ja, valt het mee? Ja, het gaat wel. Hier in Nederland eigenlijk, een beetje af en toe eens naar België toe. Dus, nou ja, voor de rest... Maar dan hebben ze natuurlijk wel, daar is alle rijbewijzen. Ja. Dus, want de bist nog altijd werkzaam als monteur. Ja. En dan even gaan reclame maken, maar dan kent ik dus nog een montage. Kent ik dus ook een proefritje zelf maken. Ja. En wie is Ineke? Ineke is mijn dochter. En hoe vindt hij dat? Dat is toch een van die vrachtwagens nog heel verneemd is. Oh, dat vind ik wel leuk. Ja, dat vond ik wel geweldig, joh. En waarom dit? Omdat dat eigenlijk de eerste was. Oh? Dat is de eerste wat ik gekocht heb. Maar dit is dit een beetje het pronkstuk? Ja, dat heb ik samen met mijn neefje gekocht. Want hij vond dat ook wel geweldig. Sint-Vith, is dat België? Ja. Die heeft altijd in België gelopen. Dat is ook een speciale. Die hebben ze in Amerika speciaal gebouwd voor Europa. Dat is 24 volt, de rest is allemaal 12 volt. Maar deze hebben ze speciaal gebouwd voor Europa. En een Belgische importeur heeft dit toen aan een bedrijf verkocht. En waarom? En wat is er anders aan een, hoe zou ik het zeggen, aan een Europese uitvoering dan een... Er zijn toch wel een wezenlijke verschillen. Want ik zeg ook, het 24 volt. De rest van deze auto's, die vrachtwagens, is gewoon allemaal op 12 volt. Terwijl het in Europa alles op 24 volt loopt. Het remsysteem is anders, dat is aangepast aan de Europese eisen. Waarom zien deze vrachtwagens nou, anders zouden ze niet verzamelen, waarom zien deze nou leuker dan de vrachtwagens die wij kennen? Ja, dat is net welk een take dat is. Ja, er zijn nog meer die verzamelen oudere auto's en weet ik wat, er zijn er meer die zijn niet zo merkgebonden. Ja. Daar is natuurlijk ook allemaal die bekende films gezien voor Ja, niet allemaal. Smokey and the Bandit. Smokey and the Bandit. Wie hoort hij met Chris Christofferson ook? Convoy. Convoy. Ja. Met een rubberduck. Ja. Ik dat hoef ik tegen dit allemaal niet te zeggen. Nee. Dan, Want dat is eigenlijk de bedoeling dat deze, ja? hetzelfde weer als in die film, een Convoy, die wordt met de verkers op lekker riet. Als die film begint, dan zien die met 3 auto's. Ja. De rubberduck. Ja. De love machine noemen ze die. Dat is zonne.
En links en de verkens en de 4 trailer achter. Oh, dus de rubberduct dat was met verkens? Nee, de rubberdruk hadden een tankoplegger erachter. Oh ja. Die hadden een Oh, lang tankoplegger geleden. erachter. Maar het is wel typisch Amerikaans ook, hè? Met, Ja. met die lemkes erbovenop Ja, ja, en zo. ja, hè. ja. Ja, dat is echt Amerikaans, ja. Terwijl in Europa is het allemaal wat functioneler. Ja, ja. Al moet ik zeggen dat heel vroeger maakten ze ook wel hele mooie Jawel, vrachtwagens, hè? jawel, ja. Hey. Ja. En wie komt ze aan deze plek? Nou, dit is eigenlijk van mijn vader geweest. Dat ganse stuk van door de Polo is er onder aan de weg. Ja? Komt ze onder op Roerstraat, Maastraat uit. En dat huis wat er ligt en de ganse grond dat was vroeger van mijn vader. Dat werd gekocht van mijn moeders in Elders. Dus dat is eigenlijk al heel lang in de familie. En wat deed Alleen- pap hij op dit? Nee, maar gewoon eigenlijk tuin. Oké. Deed een beetje tuinieren, dus, weet niet, aardbeien, asperges, pataten, dat deed ik gewoon voor de hobby dan even bij. En, maar dat huis, mijn vader is gestorven 4 jaar terug, mijn moeder is al langer dood. En toen nou het huis verkocht en moest wat er wel heel in zoeken erop te knappen. Alleen de wilde de grond niet erbij, dus dat hebben we gewoon gehaald. Ja, zei je even stil. Ja, oh, de is een stijlerse. stijlse. Ja. Stijlerse. Ik ben in Tegel in het ziekenhuis geboren, dus eigenlijk mag ik niet zeggen dat ik een echte stijlerse ben. Maar ik heb al mijn ganse leven op stijl gewoond, ja. Oké, en nog steeds dan? Nog steeds, ja. Dus de woont ze vlakbij? Hier vlakbij op de Parkstraat. En hoe druk is de te vinden? Ja, dat ligt op de gans aan. Dat ligt aan het weer. Kijk, vandaag is het heel goed weer en ik denk dat gewoon een keer nog gaat knutselen. Maar zomers toch wel bijna elk weekend. En dan zorgen ze nog af en toe. Zondags heel af en toe. Ineke was dus in de eerste. Ja. Hoe lang geleden is dat? Dat is al weet ik niet, meer dan 10 jaar geleden. Dus dat valt eigenlijk nog wel maat. Dus in goed 10 jaar heeft zich dit allemaal bij je We hebben het er allemaal bij gesprokkeld. ingespaard, ja. Hey, en met die combinatie door reizen ook mee? Nou, de trailer nog niet, er zit nog geen kenteken bij. Die hebben we eigenlijk samen met deze auto gekocht voor 2 jaar terug. Samen Met mijn deze? neefje, ja. Oh, Ja, ik heb ook geen foto's, even niks. Maar, maar de 16 neefje, Ja. die al is het, hè? ja, dat dat is moest- ook al ergens in de 45 of zo, denk ik. En dan noemt zich dan Dat is mijn neefje. neefje, ja. Ja, dat is kleiner, of kleiner niet, wel jonger Ja. dan ik. Dus, nee, daar vond ik dat leuk, zo'n trailer. Daar wilde ja, een keer een woonmobiel van bouwen of zo. Hè. Kijk. Maar ja, alles tegelijkertijd toch niet. Dus we moeten een beetje schipperen. En wat is dat geweest, een trailer? Weet ik niet. Koeltransport of Nee, zo? nee, geen hè? koeler op. Er zit geen koeler op. Het is gewoon een dichte trailer. Maar wie vonden de roesgestolen zo mooi eerst dat het een beetje uitgedeugd en geboend is. Ja, dan moest ze polijstig geloof ik, hè? Ja, Anders wordt dat doof. ja, Dat is veel werk. ja, dat wel, maar als er eenmaal schoen heeft, dan... En dan zoog ik net, oh ja, hé, de kleine blauwe. Dat Oh. vind ik dan weer iets Ja. dat is bijna vloek in de kerk Ja. als ze naar de rest kijkt. Ja, maar dat is ook niet voor mij. Van het neefje? Nee, ook niet. Ook niet. Van een collega van mij, die had ergens ooit een keer gekocht met de intentie, weet ik wat. Maar die had toen geen plek. En hij zei, kan ik daar niet een keer bij dik stalen? Ik zeg, dan zelf maar niet, was het geen jaren duur, maar dat staat er ook wel een hele tijd. Dus, Zo'n projectje. Wat uiteindelijk weer op internet terechtkomt van wegens tijdgebrek. Ja. Dus als er immers zin heeft in een Renault Veer, Ja, ik kan hem nog wel hebben, ja. dat is eigenlijk zund, hè? Ja, en dan hebben ze al de goed kapot gegooid, even de hete plaaksting en die... Hey, en wat is dat dan? Over projectjes gesproken. Dat is eigenlijk een van een van de eerste Macs wat ze gebouwd hebben. Daar is Mac eigenlijk goed mee geworden, met die auto's. Dat is nog een met kettingaandrijving. Serieus? Ja. Een vrachtwagen met ketting Ja, aan. zie je Oh ja, wel. ik zie door aan de binnenkant van het achterwiel, joh. Daar zit, Ja, nee, dat is... Tijd gewoon de motorvuur in zitten, hè. En normaal zit ik er dan achter, maar die zit nog hier met de versnellingsbak. Dat zit hier erin en hier zit gewoon een kettingwiel. En dan loopt normaal een kettingwiel, die wordt die wielen aandrijft. En dat heeft aan allebei de kanten. Allebei de kanten. Ja. En de ketting ligt in de cabine. Die liet op de zitting, ja. Maar dat is van 1930, dus ik kan nog wel even blijven staan voor het kloor is.
Maar daar komt ze nog wel aan toe. Dat denk ik wel. Dat is wel de bedoeling eigenlijk. Oké. Was aan het begin dat Max ik ook aan? Nou, nee, niet echt. Oh, dus Het ziet er weer dat de vuur eigenlijk. Dus daar komt niks meer bij? Nee, nu voorlopig niet. Nu moet ik eerst gaan hobbyen, want ik zie toch staat er nog een. Hè. Dat moet nog een takelwagen weer. Hè. Dit? Nee, dat is er ook een. Ja. En waar heeft ze het koetswerk stond dan? Binnen achter mijn huisvliegers. Kijk, zet weer ding staat. Ah. Dat is de cabine. En dan staat nog een cabine binnen. Dus dat is. We kunnen nog wel even verroeren. Nou, heeft ze me verteld, dat is één dochter, Ineke. Ja. Wat heeft ze nog meer? Alleen een vriendin. Een vriendin? Ja. Oké, dan vroeg ik altijd van, wat vindt die ervan? Nou, die vindt het maar geweldig. Ja? Ja. Dat heeft zelf ook het vrachtwagenreview, dus het kan er ook wel een beetje met rieën af en toe. Ja, dat vindt het wel leuk, joh. Ja. Die heeft ze toch niet toevallig via het werk leren kennen? Of wat? Nou, nee. Nee. Dus nee, dat niet. Maar dat is wel grappig Ja. dat je die interesse deelt. Ja, zeker. Dus die stiet niet op de achterste puur, dat sticht weer hier sleutelen? Nee, af en toe vinden we het zelfs geweldig, dan kun je het met helpen. En dan heeft hij net zo'n hand wie die, ik nog eens zien. Ja, kijk, dat is er van wel, hè. Net zo zwaar als de jas, zeg ik altijd. Ja, dat is het risico van het vak, hè. Oké. En als zij dan rijdt en Dick zit er neven, Ja, dan ben je relaxed? Ja. Maar dat is nog een beetje moeilijk met schakelen en allemaal, want dat gaat niet zo makkelijk als in de goede auto, hè. Maar voor de rest, het is wel onder de kneden als dat even is, dus dat wendt het wel aan.